Welkom gitaarvrienden, daar zijn we weer bij deel 4 van het elektrische gitaar opknapproject. In deze video ga ik de gitaar volledig technisch afstellen. We gaan de trussrot afstellen, de topkamhoogte controleren, de string action instellen en daarna de intonatie afwerken. Tot slot doen we natuurlijk nog een eindcontrole zodat alles perfect speelt. Ik laat ook meteen zien welke gereedschappen ik gebruik bij elke stap. We beginnen met de trussrot. Het controleren van de kromming van de hals doen we met voelermaten. Kun je met voelermaten doen, maar kan natuurlijk ook op het oog als je wat ervaring hebt. De ideale ruimte tussen de snaar en de fret ligt meestal tussen 0,1 en 0,3 mm. Gemeten op de 7e positie. Ik gebruik ook wel eens een creditcard of een kaart die daar nog tussen moet passen. Ik druk de topkam daarvoor altijd op de 3e positie om te zien hoeveel ruimte er nog zit tussen de snaar en de eerste fret. Ik weet precies welke hoogtes ik zelf wil hebben en ik stel ze altijd veilig af zodat er nog wat ruimte overblijft om ze later toch nog eventueel nog wat lager te kunnen veilen, want het is natuurlijk een persoonlijke afstelling. Met de horsco-veiltjes maak ik daarna de gleuven op de juiste diepte en laat ik ze schuin aflopen richting de tuners, zodat de snaren zo min mogelijk weerstand hebben. Dat is niet alleen belangrijk voor bands en tremolowerk, maar eigenlijk voor elke speelstijl. De snaar moet gewoon soepel kunnen glijden, zodat hij niet kan blijven hangen. Helemaal perfect krijg je het natuurlijk nooit, maar je wilt wel dat de snaar zoveel mogelijk terugkomt op dezelfde positie. Daarna span ik de snaar opnieuw en controleer ik de hoogte per snaar. Tot slot maak ik de gleuven glad met grit 2000 schuurpapier, zodat het mooi gepolijst is. Als een extra finish touch gebruik ik een beetje de Dario Friction Remover. Daarmee verklein je de kans dat een snaar vastloopt op de topkam. Of vastloopt, ik heb hem al zo glad mogelijk gemaakt. Maar dit is nog een beetje extra. De topkam is tenslotte toch een van de belangrijkste plekken waar een gitaar vals kan gaan klinken. Het blijft een klein onderdeel, maar wel een belangrijk op je gitaar. Dan gaan we naar de actie. De actie meten we natuurlijk op de 12e positie. Daar bestaan standaard referentiematen voor. Daar zijn tabellen voor waar je dat kunt aflezen wat de hoge en lage E-snaar moet zijn. Vaak staat het ook op deze Action Gauge meettools. Bij deze gitaar viel het me direct op dat de actie wel behoorlijk hoog stond.
De schroefjes van de brugzadel zaten bijna helemaal ingedraaid. Ik vraag me echt af of deze gitaar ooit een goede afstelling heeft gehad. En dat zie je wel vaker bij budgetgitaren. Deze gitaar zit zelfs nog onder het niveau van, die Squier gitaar die ik reeds gereviewd heb. Bij Squier Strats is de basisafstelling meestal tenminste nog een beetje gedaan. Ik draai nu eerst alle brugschroefjes terug, zodat ik de hoge en lage E-snaar netjes kan afstellen met een string action gauge. Als die twee goed staan, pak ik de radius gauge erbij. Die leg ik tegen de snaren aan, of eigenlijk onder de snaren door zeg maar, gerefereerd vanuit de twee E-snaren. En dan zorg ik dat de snaren mooi netjes de radius van het fretbord volgen. Zo krijg je een consistente en comfortabele speelbaarheid over de hele hals. De actie staat nu helemaal goed. Je ziet dat de snaren netjes met de radius van de hals meelopen. Dus dat is mooi gelukt. De stijlschroeven van de zadel steken wel nogal wat uit. Dat kan tijdens het spelen wat irriteren. Maar dat kunnen we later iets afronden, iets polijsten of inkorten. Dat is geen ramp. Belangrijker is dat de zadels zelf goed soepel lopen. Ze schuiven zonder vast te zitten, reageren mooi op kleine aanpassingen. Dus dat ziet er allemaal goed uit voor het intoneren. Nu kunnen we verder met de laatste stap, de gitaar intoneren. Van de lage E-snaar tot de hoge. Zodra dat gedaan is, is de gitaar volledig bespeelbaar en helemaal klaar voor gebruik.
gitaar speelt weer als een zonnetje, in ieder geval niet zoals in deel 1. Als eerste gaan we even de soktest doen. Ik heb hier mijn beroemde sok. We gaan eerst even kijken. Je ziet dat er bijna niks meer blijft hangen, zowel boven als... Ik heb nog een paar kleine puntjes, die kan ik nog wegvelen. Maar je ziet dat dat... Je hoort het ook bijna niet meer. Ten opzichte van het eerste deel, dat is opgelost. Dus ik krijg geen bezeerde handen meer als ik langs de hals ga wrijven. Nou, dat speelt gewoon veel fijner. Dan de topkam heb ik natuurlijk vervangen. Die is vervangen voor een boon. Ja, het is geen echte boon, hoe moet ik zeggen. Het is wat goedkoper boon. De echte boon is massief been. Dus van een koe of wat dan ook. Ik weet niet waar ze het precies van maken. Maar deze is meer gemalen been. Dus het is een iets goedkopere versie. Want een topkam van echt boon is al gauw 20, 30 euro wat ze kosten. En deze kostte mij nog 8 euro. Dus dat scheelt nogal. Maar in ieder geval... Het speelt een stuk beter als die plastic topkam. Het voel je ook, het glijdt beter. Je hebt me heel wat bands zien maken in de video waar ik de test deed. En daar kon je al zien dat ik aardig wat bands deed. En alsnog is de gitaar behoorlijk in stemming gebleven. Dan de stemmechanieken. Eerlijk gezegd, dit lijken mij dezelfde die er al op zaten. Maar die wat erop zaten waren al 25 jaar op. Deze gitaar is van 2000. En die zat er dus al 25 jaar op. En die waren ook letterlijk op. Maar ik heb dus ongeveer dezelfde erop gezet. Het zijn ook geen top. Maar ja, ik bedoel, ik wil het budget laag houden van deze gitaar. Want het is tenslotte een budgetgitaar. Maar ik moet zeggen, deze stemmen een stuk beter. Je voelt een klein beetje speling natuurlijk. Het zijn geen premium stemmechanieken. Maar ze stemmen nu in ieder geval stabiel. Ze blijven stabiel. En ook in mijn test heb ik kunnen zien dat alles fijn op stemming bleef. Dan als enige heb ik nog een beetje commentaar op de topkam. Die topkam, daar heb ik de actie behoorlijk van moeten verlagen, want die stond echt idioot hoog. Dus die heb ik een stuk moeten verlagen om hem gewoon bespeelbaar te maken. En daarbij steken de inbusschroefjes best wel wat lang uit, vind ik. Maar ja goed, hoeft er geen last van te hebben. Dan heeft een andere kijker in een commentaar dat mij al geattendeerd. Hij had blijkbaar ook zo'n Behringer gitaar. Dat die brug best goed te gebruiken is. Ik heb hem vastgezet. Maar blijkbaar is die goed te gebruiken, dus dat ga ik ook nog doen. Ik ga nog die brug zwevend maken en kijken hoe die dan klinkt. Maar daarvoor moet die ook afgesteld worden, maar dat wordt ook een andere video. Ja, en dan, je hebt me flink zien sleutelen voor deze gitaar om die op orde te krijgen. En daar zijn behoorlijk wat uurtjes in gegaan. En dat is niet alleen het werk wat je er nog aan hebt. Je hebt ook, vind ik zelf, goed gereedschap nodig. Ja, in mijn commentaar kun je zien wat voor soort gereedschap ik allemaal gebruikt heb. En dat is niet goedkoopste gereedschap. Voor sommige dingen wat je aan de gitaar doet kun je wel wat goedkoper pakken. Ik heb daar trouwens een e-book van gemaakt en daar leg ik alles precies uit. Als je dat wilt downloaden of wilt lezen, kijk in de commentaar, daar heb ik de link staan. En ja, ik hoop dat je daar ook wat van kunt leren. En al mijn ervaring heb ik erin gedouwd. Ja, ik zeg dit niet om commercieel te zijn, maar je hebt echt goed gereedschap nodig om je gitaar goed zuiver te kunnen afstellen. Het is niet voor niks dat luthiers of gitaarexperts of gitaarbouwers waar jij je gitaar naartoe brengt, dat die zoveel geld vragen voor een afstelling, voor ja, of het een en ander te doen aan jouw gitaar. Goed gereedschap kost gewoon veel geld en ja, die uren die daarin gaan, ja, dat is meestal het duurste wat... Daarom is het zo dat budgetgitaren ook ja, zo goedkoop aangeboden kunnen worden. Die zijn totaal niet afgesteld. En krijg je een gitaar die wel afgesteld is, ja, dan is die gewoon wat duurder. Met slechte gereedschap kun je gewoon bepaalde onderdelen op je gitaar beschadigen. Bijvoorbeeld de topkam, als je daar niet de juiste veldjes voor hebt, dan kun je er alleen maar meer kapot maken als dat je goed kunt doen. Deze elektrische Strat-stijl Behringer heb ik tweedehands gekocht voor 45 euro. Daarbovenop kwamen nieuwe stemmechanieken voor een betere stabiliteit, want de oude had het wel een beetje gehad. Voor 8 euro verving ik ook de topkam. De oude was van plastic. Deze nieuwe is van geperst been en dat maakt echt een groot verschil. Nieuwe snaren van 5 euro, 09 setje heb ik erop gelegd.
De oude waren verroest, maar natuurlijk ook zonder dat moet je na iedere beurt nieuwe setje snaren erop zetten. Klinkt altijd weer beter. Verder heb ik nog wat kleinmateriaal gebruikt, zoals schuurpapier, metalino staalwool, Dunlop polish, reinigingsmiddel voor de frets en een beetje kopertape. Alles bij elkaar zo'n 81 euro, ja, dus minder dan 100 euro heb ik deze gitaar gefixt. Ik hoop dat je ervan genoten hebt, van deze gitaarombouw. Hij is gewoon stukken fijner gaan spelen en ik ben van plan om dit soort dingen meer te gaan doen. Laat vooral in commentaar weten of je misschien ideeën hebt wat ik nog zou kunnen doen, wat je nog zou willen zien. En ja, ik probeer dat voor je te doen. Deze gitaar trouwens, als je erin geïnteresseerd bent, hij is compleet afgesteld, mag je deze gitaar voor alleen mijn onkosten, mijn uren die ik erin gestoken heb, van 5 plus uren, die hoef je daar niet voor te betalen. Kun je deze overkopen? Laat het weten in het commentaar hieronder, als je daarin geïnteresseerd bent. Of laat op gitaarvriend.nl een berichtje achter, dan mail ik je zeker terug. In zoverre bedankt voor het kijken verder en graag tot een volgende video.